What's up guys? Beast Hunter is here. We're gonna play ranked reload with my friends. Enjoy. Hoe jy nou waar land is? Ek het by 'n heel ander plek geland. Graag. Kom maar hier weer. Top plak buddy. Korte shotgun. Is weer 'n sniper, sim seker. Shotgun of. Ek soek ook self een. Ek het 'n groen pam gekry waar jy gestaan het. Dit by my. Wat? Beep. Ek probeer so 'n bietjie. Oh. Trek weer. Wat jy hem gekry? Ek op hom. Nok. Nice. Iemand rijden? Dead? Ja, ek het hier ook 'n aimbot. Holy. Oh my god. Op my. Watch jy, kom, drop op my. Wat ge... Weet jy hom? Yep. So die zon eruit uit. Ag, hy gaan hierso kom. Hier's ook iets hierso. Hy's baie laag. Ek het 2 gekrak. Sanjo. Overval ek myself. Yes. Nice. Jullie nog blij bij mij? Let's go, okay, ek sal met jou. Hy is steeds daar. Is het nog uit? Ek gaan 'n rocket launcher daarin toe skiet. Trek de bom. Oh, hij is op mij. Ai. Heb je toch genoeg? Ja, vast. Als je wat kill, je kan gewoon krijgen met een race. Ja, kan hy hierdie sy die barry was op my. Damn it. Ek vraag vir hierdie Nee, blijf even dag. Ja, blijf een boxje. Op de bonus staan. fuck. Nee. Ek ekstra. Alright, dan ben ik stil. Ek's dood. Nou gaan ek dood. Hulle is laag. Ja, die moet dit. Ja, het gerage quit.
Ja. Wel live uit hier. Yo! Ja. Ja. Maar zeg dan wel eens keer Deur op 2. Ek gaan weer op land. Chuck was gevanderpamp, ja. Kijk, hier zo, kijk, Double kijk. Ja, ik wil zeggen, kijk, iemand genoeg daar. Hy skiet in. Even. Moet op die weg Ja, komen, erop, die weg komen. erop, ja, erop. Onder ons. Ze zitten nog wat op jou, wat guys. Zie je maar niet op piek. Oh, kijk rechts naar, kijk rechts naar. Mij. Kraat, Daar dat weg. 15. Voilà. Dit. Dat is wat kan. Dead. Chris, geef mij sniper ammo. Ah, ik heb er eigenlijk niks bij. Kort je nog iets. Ik in lucht, ik in lucht. Oh, bal op. Oh, pas ik reload. Dead. Ja, ik wil even dingo. We gaan eruit fly. Goed zo, tot op. Ja, go. Sorry. Dat zo. Ach, dat is helemaal af. Ons ouder. Wat? Laat zien. Is op belangrijk. Zie je wat afgeraakt? Zo. Ja, dat nog. Kijk eens naar dan is ver. Ik hoor voor iemand dit ik hoor. Bij mij. Grenade blue. Skid drag, loser. Kijk in het water. Zie je wat afgeraakt? Crack 96. Free kill. Ah, Chris, ik mijn sniper ammo. Ja. Yes, dank je. Hierdie ou te hunting wat my nou try snipe. Pakje, kom met eruit uit, pakje. Kijk, super. Rijd die links op. In die lucht. Kijk, Hij is jou nog? Kom 48 uit die lug. Ja, maar omdat ik 'n kill gesteel het. Supplies, twee supplies ervoor. Stop shoot, hier is ammo, mats en goed veel.
Op je berg, op je berg. Wat je zo. 70 wit. Op jou. Ai, jarder. Ai, ek se pad. Knocked. Hier is 3. 2 is baie laag. Wat je reeds vanaf, wat je reeds vanaf. Uit die medkit. Let's do it. Hier. Ek sal nou rest. Als je reeds krijgt shockwave. Ik Op vanaf vast. reeds. Daar, ik fatiek. Hier. Let's do it. Fuck. Sorry. Ai. Kijk hoe campelen in die boot. Hulle Word so hard gesit waar dit is skyn. Dis goed. Thanks for watching. See you next time.